Vorige week vond er een unieke wedstrijd plaats op de ijsbaan en wielerbaan van sportcomplex Glanerbrook in Geleen. De vrouwenwielerploeg van Euregio Lady Cycling Team nam het op tegen de ijshockeyers van Laco Eaters Limburg. De wielerploeg moest 2 ronden op de piste fietsen en de ijshockeyers 2 ronden op het ijs schaatsen. Aan ijshockeyer Tom Marks gevraagd waar de spelers hun winst gaan halen. We moeten echt denken als ze wel snel weg zijn. Zij moeten natuurlijk opstarten en wij gaan natuurlijk veel sneller naar onze topsnelheid. Maar die voor hun zal hoger zijn, maar we zullen het zien. Is eens wat anders hè, dan ijshockey. Ja, klopt. Maar het is wel leuk om een keer te doen. Te kijken waar je staat tegen een andere sport. Dus we zullen het zien. Terwijl de meiden zich warm draaien, is iedereen bijna klaar voor dit unieke duel. In het team van de wielerploeg ook een heuse wereldkampioene op de baan. Stephanie Pohl uit het Duitse Cottbus. De laatste aanwijzingen volgen en dan kan er gestart worden. Wedstrijd is begonnen. De uiteindelijke winnaars waren de mannen van de Eaters. Over Eaters weten we alles, maar over het Euregio Lady Cycling Team willen we nog meer weten. Een ploeg opzetten kan natuurlijk niet alleen. Je kunt het niet alleen doen. Je hebt altijd mensen om je heen nodig. Je hebt zeker ook geld nodig. Maar we merken dat heel veel mensen ons ook op andere manieren steunen. Bijvoorbeeld door het sponsoren van materiaal. En dat hebben we ook heel hard nodig. Je hebt voeding nodig, je hebt fietsen nodig, je hebt kleren nodig. Het gaat dus niet alleen om geld. Wat natuurlijk wel een hele belangrijke stap in het ontwikkelen van een team is. Maar je moet iets met z'n allen doen en daar heb je meer dan alleen maar geld voor nodig. Wie heb jij in de ploeg zitten? We hebben een heel groot aantal meisjes. We hebben er 16 in zitten. En ik kan ze allemaal op gaan noemen, maar we hebben hele mooie talenten erin zitten. Natuurlijk wordt altijd de wereldkampioen als eerste genoemd. Stephanie Pohl. Maar ik denk dat het belangrijker is om te benadrukken dat we aan de bodem beginnen en uiteindelijk toe willen werken naar een wereldkampioen. Stephanie Pohl die helpt ons eigenlijk vanuit de andere kant weer. Om de meisjes die aan de bodem staan, nou, het is niet de bodem, maar die nog moeten beginnen, die de kans krijgen om nu te starten, om die mee naar de top te krijgen. Amy, wie komt zich bij dit team terecht? Ja, ik kom via Charco. Ik was Charco, hij heeft Charco gevraagd van ja, zou ik er nog grenzen? En zo ben ik eigenlijk bij het team gekomen. Wie oud ben je? 19, mei 20. En hoe lang deze wedstrijd? Het is mijn derde wedstrijdseizoen, wordt het komend jaar. En wie moet er voor de inschatten? Wat zijn die sterke punten? Mijn sterke punten zijn klimmen. Ik weeg met 52 kilo, dus ik kom zo de berg op. Dus ik neem aan dat de windraak een peulenschilletje is voor dich? Ja, is geen probleem. Heb je het gewonnen in de afgelopen jaren? Nee, nog niet gewonnen. Ik heb afgelopen seizoen mijn eerste jaar gemaakt bij de elite. Dat is toch best een grote stap, maar dat is eigenlijk heel goed. Gewoon alles goed kunnen bijhouden. Dus komend seizoen weer mijn best doen en dan zien we wel wat het wordt. Dan nog even de Duitse wereldkampioenen aan het woord. We wilden weten hoe ze bij deze ploeg terecht kwam. Door mijn geschäftsführer in Cottbus, die over Futschi gemeint had, ik heb daar een ganz goede. Und der wiederum hat gemeint, ich habe da ein Team und so kam das dann zustande, dass ich jetzt natürlich noch Weltmeisterin geworden bin. Freut mich natürlich umso mehr für alle Beteiligten. Ja, du bist Weltmeisterin seit einer Woche. Hattest du das geahnt? Nein, überhaupt nicht. Ich habe mich mit dem Team vorbereitet auf die Mannschaftsverfolgung und bin an dem Tag einfach ganz entspannt an das Punktefahren rangegangen und gedacht, hab Spaß, mach dein Ding und dann mal gucken. Is dit team niet te klein, nu ze wereldkampioen is? Nee, dat niet. Ik ben ja wie gesagt baanvaarderin en ik nutze die rennen die ik van het team bekomme, om mich dan wiederum voor de Olympische Spelen 2016 te kwalificeren. En ik denk dat wird hier zeer goed gelingen. Vor allen Dingen, weil die Holland-rennen zeer snel zijn en dat voor het baanbereich goed is. Wie goed is deze Mannschaft? Zeer goed, denk ik.